Dit is, mogen we misschien wel zeggen, de schatkamer van de familie Stammen? Ja, dat klopt. Zoiets. Voor een aantal weken in het jaar. Ja. Nou, het pakje wat het dikst bedig hinkt, wat is dat? Fruit? Ja, dat is een aardbeienpak. Voor de koude activiteiten. En ja, ik zal, ja, volgens mij ook een verkeerde. Zo. Ja. Altijd handig. En als we niet weten wat we aan moeten doen, dan kunnen we altijd deze nog pakken. Vooral als het een koude vastelovend is. Ja. Maar is er niet ook een evenement heen met de carnaval, wat altijd buiten plaatsvindt? Ja, het verkleed voetballen. Vertel eens, wie heet dat? Ja, verkleed voetballen is een voetbalwedstrijd tussen twee buurten hier in Siebergwald. En ja, daar doet de prins altijd ook aan met. En dan mensen uit die buurten. En dan hebben ze zo'n hele grote bal. En dan is het gewoon lomp voetballen. Ja, en dat is buiten en dat is koud. En die man Jos heeft er ook wel eens aan meegedaan. Ja, Jos is ook een keer prins geweest, dus hij mos. Dit is een jurkje van mijn oma. Och, kijk nou toch. En dat doe ik eigenlijk altijd met een truienbal aan. En ja, dit is echt zo'n jurkje van zo'n stofje. Dat wast uit en het is eigenlijk al huisdreug voordat je het uit de wasmachine haalt. En ja, oma die deed dat eigenlijk nooit meer aan. En ja, toen heb ik het gekregen. Want ik moest iets hebben. Toen de truienbal kwam, werd hier een keer opgestart. En toen dacht ik, ja, ik moet ook zo'n jurkje hebben. En toen iedereen zei, oh, ik ga naar de kringloop. En ik zei, nou, ik ga eens bij oma kijken. En oma had dit jurkje. En ik heb het bewaard nog steeds. Mijn oma is er nog steeds. Maar ze hoeven ook niet meer terug. Maar ja, zij had dit altijd. Dat was ooit haar zondagse jurk. En dan had ze zo'n mooie witte schort overheen. En dat was voor de zondag. Door de week had ze dan een gekleurde schort over de jurk heen. Maar daar had ze deze jurk niet aan. Dus ja, was wel speciaal haar zondagse jurk van vroeger. Ja. Ja, ooit was er ook een bindersbal in Siebergwald. Want het zien de beste binders. Het zien de beste binders en dus hadden we een bindersbal. Helaas is dat er niet meer. Maar toen zie ik samen met twee vriendinnen als rockband gegaan. En hadden we de heur helemaal getoupeerd. En ik was toen ook zwanger van mijn dochter. Dus ja, met zo'n tattoo sleeve zag dat er best ordinair uit, zeg maar. En, maar we hebben wel vooral heel veel lol gehad. En vooral ook met de heur zo toeperen en gek maken. En ja, gewoon een rockband. Ja, leuk. Een golfpakje. Dat is ook een leuk pakje. Dat is van Jos. Dat had hij met zijn vriendengroep aangehad. En zijn vriendengroep deed ook ieder jaar met, voordat hij bij de vereniging zat, met optocht met. Ja, hun doen nog wel met, maar Jos zit nou bij de raad. En ja, die gaan ook ieder jaar een pakje, waaronder ook dit leuke golfpakje. Nou, als ze in de café op de grondkies liggen op hun rug, dan kent ze de mal afslaan, hè? Theoretisch gezien kan dat. Praktisch hebben we nooit geprobeerd, maar dat is misschien een optie voor de volgende keer als we het aan hebben. En dan zorgen dat ze niet de verkeerde bal raakt, hè? Ja, precies. Ja, ja zeker weten. Door hangt iets heel chics volgens mij, want dat heeft ze zelfs ingepakt in een... Dit? Ja, dit zijn onze boerenbruiloftkleren. Want we hebben hier ook een boerenbruiloft. En ja, dat is eigenlijk ook altijd wel leuk. En ja, nou gaan we er eigenlijk als raad heen. Maar Jos had voorin bij de Joekskapel, ging die dan vaak met. En dan moest je naar de boerenbruiloft ook in boerenkleren. En ja, dan gingen we in boerenkleren. En hier is het ook zo dat je een uitnodiging krijgt en je weet nog niet wie de boer en de boerin is. Het boerenbruidspaar eigenlijk. En dan worden uitgenodigd en dan moeten we erin. Dus dan gebeurt het dat ze een uitnodiging krijgt. De wet staat eenmaal bedicht in de kennissenkring. Het wordt. Ja. Maar de wet is niet wie. Nee, je weet niet wie. Dus onderling werd er van, oh, had je geen kaartje? Nee, we hebben niet. Oh, oké, dan valt hij af. Had je geen kaartje? Ja, wij ook. Zou het dan in die hoek zitten? Het wel zo. Maar ja, dat is dus altijd een verrassing. Is dat ook typisch iets van Siebergwald?
Ja, want in de andere dorpen is volgens mij, wat ik weet, doen ze al van tevoren de boerenbruudspaar bekendmaken. Ja, dus hier is het echt op de dag zelf. Dus ze komen ook bij iemand anders uit. Dus je gaat een soort optocht lopen. En ze komen bij iemand anders uit de deur, zeg maar. Ja, dus dat is gewoon een verrassing. Wel heel leuk. Een trouwjurk, ja. Zien we naar, in Duitsland naar een trouwzaak gegaan. Want daar hebben ze trouwjurken voor €50. En daar hebben we allemaal zo'n leuke trouwjurk uitgekozen. En die trouwjurk, ja, ik haal hem aan met carnavalszondag. Ik werd er knallergek van, want dat ding was veel te lang. Dus toen ben ik op een toffel gaan staan. En het een van mijn vriendinnen had hem gewoon korter geknipt, zodat ik er niet overheen zou vallen die dag. Maar dat was in de café? Nee, dat was gewoon bij iemand thuis. We verzamelden bij iemand thuis. En ja, daar deden we altijd, weet je wel, even eieren bakken of iets eten. Aankleden, make-uppen. Ja, en zo had ik dat ding al de hele tijd aan. En liep ik ermee te slijpen. Letterlijk te slijpen. En ja, toen hebben we er zo, ja, je kunt het nog zien. Kijk, gewoon alles eraf. Dus ja, we zien van alle markten thuis. Maar ja, ik kan hem nou alleen niet meer uitlenen, want hij past alleen mij. Dit is ook leuk. Het Elvis-pak van Jos. Skyleer. Skyleer, lekker warm, lekker plek. Je kunt ook wel zien, hij heeft ook zijn beste tijd gehad. Maar ja, dit had hij ook nog aangekregen met zijn vrijgezellenfeest. Vonden zijn vrienden het ook wel leuk om hem dat pakje aan. En dan My First Sony en dan op straat het Elvis liedje zingen. Dus ja, dat was hem helemaal... dat paste goed bij hem. En ik heb me net door Jos laten influisteren dat hij dat een van de leukste carnavalswagens vond toen in de optocht. Ja, dat zeggen ze wel altijd, ja. Het was denk ik ook wel het simpelste. Maar iets met een krat bier op 2 skateboarden en dan een vis in de vorm van een elder erop gemaakt met een stok. Ja, en dan ja, had een Elvis. Ja. Waarom moeilijk doen als het makkelijk kan? Ja, maar dat is ook wel aan hun besteed, zeg maar. Lievelingspakje is mijn Pocahontas pakje. Dat is een ja, indianenpakje. Makkelijk om zo even aan te trekken als je even naar de carnaval gaat. Of makkelijk smink erbij. Altijd handig. En het is eigenlijk ook wel een pakje dat we in de optocht deden met al onze vriendinnen deden we een sprookje of Disney-achtig iets. En eigenlijk vond ik persoonlijk zelf en de rest volgens mij ook het minst leuke ding, omdat we allemaal verschillend waren en toch geen eenheid. En normaal hebben we altijd wel hetzelfde aan. Dus allemaal een trouwjurk of allemaal zo'n jas of allemaal iets wat hetzelfde is. En dit was allemaal anders. Maar het is wel mijn pakje wat ik het vaakst aan heb gehad, denk ik, achteraf. Nou ben ik ook creatief, want de Max zelf keer hoofddeksels. Ja, klopt. Maar zie ik dat nog goed op de achtergrond, op die kas achter dicht? Is dat nou een drol of niet? Ja, dus dat heb ik gemaakt voor mijn zoon voor carnaval op school. Even service van tevoren. Dus hij wou een drol. Ja, dan maak ik een hoed van een drol. Dus als ik het materiaal heb, dan... ja, dus, daar ben ik ook actief in, ja. Zoals de bekende emoji op de telefoon. Ja, op de klopt. fiets. Ja. Ja, dus hij was er helemaal gelukkig met en ja, heeft hem op school opgehaald. Heel leuk, ja. En zo maak ik nog meer hoeden, mijn Pipi Langkous hoed. En ik heb ze ook nog wel eens een workshop. Ook nog, ja, workshop in hoeden en ook nog van die hoofdbanden met veertjes en zo. Ja. Wat wordt het dit jaar? Ja, het thema dit jaar is alles van stal, dus dat kan heel breed zijn. Dus ja, je kunt in de dieren, je kunt ook een beetje in de cowboy-achtig, ja, je kunt overal aan denken. Ja, het zal wel dierrijk worden, zoiets. Wil ze ons nog verrassen met een pakje uit Ja, natuurlijk. Doe ik. Oké. Ja. Even umkleden dan, hè? Ja, ik pak even een kleeddoekje erachter. Is dat goed? Ja hoor. Dat is allemaal een doen. Ja, ik zie nog iets aan het zoeken voor de finishing touch van mijn pakje. Gevonden? Ja, wacht. Ja. Tadaa! Pocahontas! De favoriete. Ik ben slecht hier door jou, alweer